Dit is jouw eerste les vandaag? Nee, ik heb vaker maar ik had vrij gedaan, dus ik was vrij van schaatsles. En dan had ik vrij en nu ben ik weer aan het schaatsen. Omdat ik ervan hou en dat is mijn hobby. En toen ik begon, toen was het ook al zo leuk. Wat vind jij er zo leuk aan het schaatsen? Nou, gewoon dat je het leert en dan ben je steeds er sneller in. En wil jij heel snel worden? Ja, Hoe snel? gewoon 100%. Ik wou zo graag weer naar schaatsen. En dat vond ik zo leuk. Want je gaat oefenen en dan ga je oefenen en dan kan je heel snel schaatsen. En wat heb je vandaag geleerd van juf? Hoe je kan vallen. Vallen? Ja. Moet je vallen? Ja. Waarom vallen? Dat weet ik niet, dat had juf bedacht. Vind je het ook leuk? Ja, maar ik val steeds. Ja, maar je moet het ook leren, toch? Ja. Het is glad, hè? Ja. Maar waarom wil je lekker gaan schaatsen? Omdat ik het gewoon wil leren. Dat ik niet ga vallen. Ja. Wow. En wat is zo leuk aan schaatsen? Dat weet ik niet. Ik kan wel aan werken. Ja, maar het gaat toch hartstikke goed? Ja, vind ik ook wel. Gewoon zo rennen. De sloot is wel vooruit, maar je weet nooit of het goed, of je er doorheen zocht of niet. Dus daarom doe ik het maar niet. Gewoon hier schaatsen. Ik wil ook eens een keer het filmpje zien van wat we nu maken bijvoorbeeld. Maandag bij Heer. Oh,